Ja, een hele grote klap. Het is... juist de jongen hebben het gehad en... je wilt eerst niet lopen. Maar op een gegeven moment, dan bleek het van morgen ik weer. Dat je de naam op het nijsje jaren, teletext lezen. Ja, dan is het toch echt weer. Juist jongen, zo'n machine op stap. Normaal zo altijd daar ik mooi gaan, had hij mij zo wezen. En wij gaan richting Bellicum, naar de TDF. Dan wordt een maat van mij die het opbellen. Van terug de vriendin van Aldert. Er is iets ergs gebeurd. En het ging steeds langer terug. En wie zelf, wie kon drin. En bij de auto aan de kant zetten en hij is even maar snel elkaar omgeroept. Het is echt onbeschrijfelijk. Ik ben echt geen wind voor. Je bent de struikendukers. Ja, dat is uit... hier is 4 of 6 lijnen uit gekheid beginnen met nooit stappen. En dan maar een goede slok op de struiken in. En dan hier foto's maken, dus dat moest maar op internet. En heb ik me altijd het idee opvatten om de website maar te beginnen. En dan bouw je wat taken en de foto's erop. En dat hebben we heel lang volhouden. Je kunt erop praten, maar je wil het gewoon niet lopen. Je wil gewoon niet lopen dat het gebeurd is nou. Hij zou gewoon weer omkomen en dan leuke dingen wel nog daarna en dat wordt hem niet meer. Toen hij het leger ziet, is hij eigenlijk helemaal opbloeid. Dat wie echt zijn leven. En hij ziet er volledig achter, hij woedert er gewoon zelf heen. Ik vond het machtig om mooie grafische dingen op computer bezig te wezen. Mooie logo's maken, maar de website hebben dat ik wil dienen. Ik wilde een hele leuke ding maken. En toen, die studie slagen net en toen kwamen wij zijn keuze het leger. Dat is toen in het leger. Hij is er al mee bezig, uitzendingen en de trainingen. Ja, een echte kerel en hij is er continu mee bezig. Maar dat er echt verhoor is, hoorde van hemzelf. Hij is altijd het van hemzelf best. Ja, ik hoop dat ze het maar een goed een geval gauw maken. Dat het net van niks wist is dat er stongen is en dat ze die daarom oppakken. Ik wil mijn ouder toch gewoon. Hoe hij er nou dacht. En het is toch wel gewoon in eerste instantie wie het toch echt wel een opbouwmissie. Maar wie het toch naderhand bleek het toch dat ze meer dat een gevechtsmissie werd om het daar veilig te stellen. Ons kies net opbouwen. Maar wilden die meesten wel? Dat vreeg ik me dan wel de zou. En altijd had het maar zijn leven met het bekeven. En is dat dan al wel waard? Denk dan bij jezelf. Er zit er een foto, dus zit hij op. Wanneer wie dat? Nou, dat wie de laatste snel dat we buigen zijn geweest. Dat wie het idee mijn oren vriend van we gaan die pak daarin. Gewoon even als gekkigheid, zeg maar. Dan kwamen we met z'n in pak. Toen kwam een orenvriend vanuit binnen in gewone kleding. Ik zei van, shit, in het pak. Dus hij vleent weer naar buiten, hij riet weer naar huis. Komt weer een kwartier later, komt weer met het pak omvleien. Toen kwam alles, dan moet ik me niet pakken. En op een gegeven moment kwam ik snel niet pakken. Toen werd het hartstikke mooi. Toen ben ik mooi op de foto komen. Is die het dus. Ja, bleek nou de laatste foto te wezen van u al, ja. Wat zie je nog via dat wand? Ja, ouwachtje. Geen idee wat er verder... wanneer dat er weer omkomt en zo. Ik denk dat het heel belangrijk is dat we dit mooi snel doen. En dat we goed, ik kom de familie en iedereen goed om denken gewoon. En dat we gewoon bij hun kunnen wezen en hoe praten.